minister David Abiyamofo zegt ingenomen te zijn met de opstelling van Surinaamse bedrijven om geen afwachtende houding te nemen wat betreft de ontwikkelingen binnen de olie- en gassector. Eerder deze week, voor aanvang van de vergadering van de Raad van Ministers, merkte de bewindsman op dat de bedrijven nu al goede zaken doen met de internationale oliemaatschappijen. Wij moeten ervoor zorgen dat we een goed beleid in place hebben. En gelukkig hebben we dat. Wij hebben die strategie ontwikkeld. Belangrijk is dat sowieso je bepaalde sectoren zal moeten ontwikkelen. Je zal ook in andere sectoren moeten investeren. Je zal voor de toekomstige generaties een basis moeten creëren. Wanneer ik kijk naar onze spaar- en stabilisatie, ons staats- en stabilisatiefonds. Dat zijn allemaal mogelijkheden die er zijn, maar ik vind, en dat is mijn persoonlijke mening, dat de discussie over het gebruik, het aanwenden van de middelen uit de offshore olie- en gassector. Er moet verder gefocust worden op de curriculumontwikkeling van het Natuurtechnisch Instituut ten behoeve van de olie- en gassector. Abiyamofo stelt nog tevreden te zijn met wat er tot nu toe is geïnvesteerd, maar dat er zeker meer aandacht besteed zal worden aan dit vraagstuk, omdat de tijd niet stilstaat.